2021 is gearriveerd en ook in het nieuwe jaar blikken wij vooruit op het vaderlandse voetbal met een zeer mooie line-up. Stef Peters, die gisteren de lijnen uitzette van het Eupense middenveld tegen Genk, die komt digitaal langs. Arthur Theaat is er ook bij, de man die de kustlijn vrijwaart van indringers. En in mijn zetel zit iemand die er toch een gestroomlijnde uitzending van wil maken. Misschien wel de beste lijnreporter van België. Welkom bij 11 Corner. Gunter van Andenhoven, hey. Hey. Mijn beste wensen voor het nieuwe jaar. Ja, voor u hetzelfde, absoluut. Goed, mensen weten dat misschien niet, maar ja, je bent vooral in het weekend aan het werk voor 11. Maar sinds je vertrekt bij Anderlecht, ja, doe jij iets totaal anders doorheen de week. Wat is dat net? Well, ik ben in het bedrijf van mijn beste vriend gaan werken. Een contactcentrum waar ik nu op dit moment eigenlijk een beetje het operationele gedeelte voor mijn rekening neem. Ja, totaal andere wereld, maar wel met mensen werken. Dus eigenlijk een beetje hetzelfde wat ik ervoor heb gedaan. Ja, mis je het voetbal niet een klein beetje? Want ja, je kijkt nog veel voetbal, je doet ook nog wel werk voor 11 natuurlijk. Maar je staat er niet meer middenin. Mis je dat dan niet? Ja, het feit van dagelijks voor een club te werken, zeker voor Anderlecht, wat ik toch lang heb gedaan, ik moet wel toegeven dat ik dat mis, het contact met die spelers dagelijks. Maar het feit van via mijn job toch nog steeds in contact te blijven met de sport, met het voetbal, waar ik heel veel van hou, zorgt ervoor dat gemis iets minder is. Ja, ja. Oké. Okay. Ja, er is dit seizoen, in tegenstelling tot de andere jaren, ja, geen of een zeer korte winterstop, al zeker niet voor Eupen. Eupen speelde gisteren tegen Racing Genk. Je hebt naar die wedstrijd gekeken. Heb je daar ook van kunnen genieten? Well, vooral van de eerste helft. Van bij het begin van de wedstrijd had het gevoel van oké, dit gaat een vrij open wedstrijd zijn met twee ploegen die echt wel voor de overwinning willen gaan. En waarbij zeker in de eerste helft Eupen voor mij dan de betere ploeg was. Maar zij hebben hun momenten niet gepakt. En op twee onoplettendheden aan de rust moeten gaan, met een achterstand ingaan. En de tweede helft was eigenlijk een maat voor niks. Ik moet eerlijk toegeven, mijn concentratie en echt op de wedstrijd letten was wel iets minder in de tweede helft. Ja, laten we toch nog eens naar de hoogtepunten kijken, want heel veel mensen zaten gisteren misschien te kijken naar CNN bijvoorbeeld. Dit was natuurlijk de openingstreffer van Junya Ito, de maker dus van de eerste goal in het nieuwe jaar. Het was al na 90 minuten. Maar Eupen bleven niet lang bij de pakken zitten. Edo Kayembe vindt Stef Peters aanname is goed. En dan werkt hij hem beheerst met links voorbij Vukovic af. Ik denk dat we dan nog maar een kwartiertje ver waren. Dus een zeer leuke eerste helft, zoals Gunter al zei. En er viel nog meer te beleven. Dit was even de voorhamer van de topschutter Onuwachu, de Fournie. Zit er wel nog met één handje aan, maar kan dat schot toch niet tegenhouden. En dan in de tweede helft kregen we een eerste strafschop. Duidelijke overtreding van de doelman op Onuwachu. De Nigeriaanse spits maakt zijn tweede van de avond aan Keerwijk. En dan was er nog een mogelijkheid tot hat-trick ook voor Paul Onuwachu na een licht toegekende strafschopfout op Bongonda. En hij werkte ook die tweede penalty propertjes af in de andere hoek deze keer. En dus zit hij aan de 18 doelpunten in 18 wedstrijden. Het lijkt allemaal roze geur en maneschijn. Maar je hebt het gisteren ook gezien in dat ene moment bij die tweede toegekende strafschop. Een akkefietje dat we dit seizoen al zagen bij Anderlecht, tussen Enmetsa en Vlap. Bij Oostende ook tussen Gueye en Sakala. En nu bij Genk, het was misschien de overtreffende trap. Hè. Als we nog eens kijken naar toch die lang uitgesponnen ruzie tussen de twee Kemphanen. Bongonda wilde graag ook zijn doelpuntje meepikken. Dus vroeg hij aan Onuwachu om die penalty te nemen. Maar Onuwachu die denkt natuurlijk aan de topschutterstitel. En uiteindelijk wil Onuwachu ook niet trappen op een gegeven moment. Is hij het zo beu, vindt hij de ruzie er zwaar overgaan. En uiteindelijk neemt hij toch de beslissing om zijn job te doen en maakt hij zijn hat-trick. Maar het was wel echt opvallend. Dit zagen we dit seizoen al enkele keren, maar toch niet van die orde. Nee, maar het is iets dat al vaker gebeurd is, waarbij dat iemand het gevoel heeft op dat moment van ja, ik voel me goed, ik wil die penalty nemen. Maar goed, er is waarschijnlijk een bepaalde rangorde bij Racing Genk, waarbij dat Onuwachu degene is die nummer 1 staat op het lijstje, die dan ook net daarvoor toch die strafschop mooi omzet. En inderdaad, is ook topschutter, dus die wil vooral die hat-trick vervolledigen. Maar dit, wat we gisteren gezien hebben, is inderdaad wel de overtreffende trap. In die zin dat je kan ontevreden zijn, maar op het moment dat de beslissing genomen wordt dat je ploegmaat trapt, ja, dan is het verschrikkelijk spijtig om iemand als Bongonda te zien die dan
scheldwoorden gebruikt. Die ostentatief wegloopt, die zich al achter de middenlijn gaat plaatsen. Ja, dit heb ik eigenlijk nog niet altijd. Het duurde ook zo lang, hè? En het duurde verschrikkelijk lang. En gewoon alleen al het feit dat je op een bepaald moment Onuachu ziet, die zegt van, weet je wat, doe het zelf. Ja, dat komt niet goed over. Dat komt zelfs verschrikkelijk slecht over. Bij Onuachu is dat dan ook wel langer blijven hangen, want 10 minuten later wordt hij gewisseld en dan zien we dat er toch nog onvrede is. 38. Ja, uiteindelijk kan hij niet tot kalmte bedaard worden en moet zelfs John van den Brom hem mee begeleiden naar de tunnel in het stadion van Eupen. Jij kent John van den Brom natuurlijk goed. Hij was politiek correct achteraf. Hij noemde het een fait divers. Maar hij zal er toch het zijn van denken, niet? Ja, een fait divers is er niet, maar ik kan me wel inbeelden dat je dat binnen kamers wilt houden. Maar ik denk dat John wel de ideale persoon is om dit soort dingen in de kiem te smoren. Maar ik ben er ook wel van overtuigd dat John degene is die Theo Bongonda wel op matje zal roepen. Omdat dit er zwaar over is. En je kan dat niet hebben, ook niet voor je kleedkamer. Je kan dat niet tolereren. Dus ik denk wel dat John even de gemoederen zal bedaard hebben. Ja. Het is wel iemand met een handleiding. Hè? Bongonda, weet je nog bij het vertrek van Torp dat hij ook op Instagram zich nogal liet gaan? En het is niet de eerste keer dat we hem met een paar uitspattingen ook betrappen. Eigenlijk. Ja, maar het is het profiel van speler waarbij dat je weet dat op een bepaald moment kan er wel eens iets misgaan. En dan is het alleen spijtig op een moment waarbij dat je ploeg het goed doet. Na de 3 punten aan het gaan is dat je jezelf boven het collectief zet. En dan, dan kan John wel heel hard zijn. Okay. Dus ik ben er zeker van dat Bongonda wel terug even in het gareel wordt gezet. Ja, Genk en Eupen die gaven gisteren de aftrap van een zotte eerste maand van het nieuwe kalenderjaar. Voor Eupen is het nog straffer met 8 wedstrijden in de maand januari. De eerste 4 opdrachten op amper 10 dagen tijd. Dat zien we hier ook in die mooie visual. Ja, voller krijg je een kalender niet. Conclusie, het aantal dagen rust is tot het minimum beperkt. En toch heeft de sterkhouder van de Pandas, Gunter, tijd vrijgemaakt in zijn drukke agenda voor ons. Hallo, Stef Peters. Goedemiddag. Heb je de match tegen je ex-club van gisteren al een klein beetje kunnen verteren, nu we toch bijna 24 uur later zijn? Ja, toch wel. Hè. Ik denk dat, gelijk Gunter zei, dat de eerste helft wel goed was. Alleen pakken hun de momenten en wij pakken ze niet. En met die 3 voorin wat zij daar hebben lopen, is het... is dat dodelijk en ik denk dat dat het verschil heeft gemaakt. Het was via jouw voet dat Eupen langs zij kwam. Dacht je toen dat er nog puntengewin in zat? Ja, op zich wel. Hè. Ik denk dat wij eerst zelf een heel goed gevoel hadden en ook minstens de evenknie waren van Genk. Alleen ja, net 1 minuut voor rust, 1 minuut na rust. Ja, het zijn de momenten dat harder aankomt dan gewoonlijk en daar zijn we niet bovenop geraakt. Ja, Gunter, het ontbrak Eupen misschien een klein beetje aan efficiëntie. Ze hebben misschien iets te weinig zuivere doelpuntenmakers. Stef is dat wel een beetje, maar in zijn positie zou je dat niet moeten van hem verwachten. Nee. Is daar het grote probleem gisteren? Nee, ik denk dat het grote probleem gisteren was de momenten in de omschakeling die ze weggegeven hebben. Want het eerste doelpunt dat ze weggeven is met 2 passes door het centrum staat Ito eigenlijk oog in oog met de doelman. Ik denk als ze daarin iets straffer hadden verdedigd, dat het uiteindelijk nog wel goed had gekomen. Maar het is zoals dat hem zelf ook zegt, als je een doelpunt pakt net voor rust, op het moment dat je eigenlijk dominant bent, dan veronderstel ik dat er in de kleedkamer gezegd wordt van oké, jongens, er is niks aan de hand, we zijn goed bezig, we gaan dat rechtzetten in de tweede helft. Als je dan een minuut na de rust al meteen die 1-3 pakt, dan wordt het verschrikkelijk moeilijk. En ik denk dat dat ook een beetje het verhaal was van de tweede helft, waarin dat Eupen niet meer die vuist kon maken om het Genk nog moeilijk te maken. Ze hebben ook in de tweede helft niet zo heel veel kansen niet meer gehad. Ja, ja. Okay. Dus dat is eigenlijk een beetje het spijtige aan het verhaal voor Eupen gisteren. Even terug in het verleden, voor we vooruitblikken op de volgende opdracht van Eupen, Stef. Voor de COVID-19-outbreak waren jullie goed bezig. Hè? Een geweldige reeks, 8-12, met zegens tegen Beerschot en zegens tegen Charleroi. Nu hebben jullie 0-9 in de rugzak. Hoe hard kan je dat toeschrijven aan het virus alleen? Ja, dat heeft er toch wel, zonder excuses te gebruiken, mee te maken. Hè. We zaten in een goede flow. Als ik dan naar mezelf kijk op het gebied van fysieke paraatheid, denk ik dat tegen Genk ik wel een goed gevoel had. Maar de vorige 2 wedstrijden merk je gewoon dat je een achterstand hebt. En
voor ons was het dan nog gelukkig dat een van die twee wedstrijden op Brugge was. Maar ik denk dat tegen Waregem ook wel duidelijk was dat de tweede helft gewoon bij ons een pak minder was. Ja, die trainingsachterstand, krijg je dat nog terechtgetrokken? Ja, voor mij persoonlijk is vooral gewoon de druk op de borst, wat je dan puur door corona te maken heeft. En op zich is de basis is die er wel. En je hebt ook 5 wissels elke wedstrijd, dus er zijn genoeg mogelijkheden. Alleen als die druk op de borst er is, dan kun je wel een goede basis hebben. Maar dan moet je gewoon na elke versnelling heb je gewoon tijd nodig om te recupereren. En ik hoop dat zo snel mogelijk bij de meeste jongens weg gaat zijn. En dat we... vooral nu dan tegen Cerkelen terug punten kunnen pakken. Maak je een beetje zorgen over zo'n druk op de borst? Dat zijn dingen die je natuurlijk niet gewend bent als voetballer. Ja, dat is wel even schrik. Alleen zegt iedereen ook wel dat het goed komt en dat andere spelers die het gehad hebben, zeggen ook van na 2-3 weken gaat dat weg. Dus op zich maak ik me daar geen zorgen over. Heb je op andere vlakken nog last gehad van het coronavirus? Ik had nu tegen Genk wel vrij vroeg krampen, moet ik zeggen, wat normaal nooit gebeurt. Dus ik denk dat er toch nog wel een beetje in zit, ja. Ja, dus automatisch een grotere kans bij heel jullie spelersgroep of toch bij degenen die het virus hebben gehad op spierblessures dan? Ja, alleen KJM heeft het niet gehad bij ons. Dus het is een beetje goed voor je eigen zorgen. Goed eten, goed drinken, goed slapen en dan hopen dat je... Ja, dat je zonder blessures die maand januari door kunt. Ja, in een normaal jaar is de maand januari het moment voor op winterstage te vertrekken. In een warme omgeving. Voor Eupen is dat dan vaak in Qatar. Ja, de realiteit is dat jullie nu moeten voetballen, moeten trainen aan de koude, besneeuwde Oostkantons. Sommige spelers vinden dat net fijn, dat jullie veel matchen na elkaar hebben, omdat er dan weinig getraind wordt. Hoe zit dat bij jou? Had je niet liever wat veel getraind onder een warme Qatarese zon en een paar oefenmatchjes gespeeld? Nee, voor mij is het beter om hier wedstrijden te spelen in België. Die stage, dat is natuurlijk wel iets wat je eens wilt doen. Maar om de 3 dagen wedstrijden spelen is eigenlijk het mooiste wat er is. En dan is gewoon hopen dat je in de flow geraakt van wedstrijden winnen. Dan is het ook mentaal allemaal wat makkelijker. Ja, het zijn er 8. En als je de beker bijrekent, begin februari zijn het er 9. Gunther, heb jij ooit zo'n... Ja, opeenvolging van matchen zo snel op elkaar gekregen in je carrière? Zoveel niet. We hebben op een bepaald moment, als ik in Frankrijk speelde, wel eens een paar wedstrijden gehad die werden uitgesteld. En die dat je inderdaad op korte termijn moet inhalen. Maar zoveel wedstrijden na elkaar heb ik nooit zelf gehad. Maar wat ik aan Stef wil vragen, is het feit van... Wij kunnen moeilijk inschatten wat de impact is van zo'n virus. Mm-hmm. Op welk moment had jij het gevoel van, dit is niet goed. Je krijgt een positieve test, maar welke symptomen heb je dan? En hoe voel je je daarbij? Ik heb op een maandag een test gedaan. En dan die maandag was ik zelf wel echt ziek met keelpijn, hoofdpijn. Eigenlijk alles wat met griep te maken heeft, behalve de temperatuur, die was nog goed. 3-4 dagen slecht gevoeld en vanaf die dag, na die 4e dag, ging het elke dag iets beter. Alleen als je dan effectief echt op het trainingsveld komt en bijvoorbeeld kleine partijen speelt, dan merk je wel dat vooral die ademhaling bij mij was het dan, dat die gewoon weg is, zal ik maar zeggen. Dat je niet door die eerste adem heen geraakt. Ja, het is een fysieke beproeving geweest, maar nu met al die wedstrijden na elkaar is het ook wel een mentale uitdaging voor de Pandas. 0-9. Stel dat die valse start die jullie nu hebben gehad, dat die verlengd wordt, dan loert dat degradatiespook misschien wel om de hoek. Ja, zeker. Dat is er nu al, denk ik. Dat is de realiteit. En als je nu op Oostende, op Cerkelen, 0 punten pakt, dan zit je er helemaal in. Omdat ook andere ploegen onderaan heel veel punten pakken. Dus... In het begin van het seizoen was het de bedoeling top 8 te spelen, maar op dit moment is het toch wel eerst weggeraken ondergaan en dan pas kijken wat er nog mogelijk is. Ja, de match tegen Cercle is dan, en dat is een cliché, een 6-punten-match. Hoe zit het met de stress in de spelersgroep? Want jullie mikten op de top 8, zoals je zelf zei, op play-off 2. En nu is toch weer dat degradatiespook aanwezig. Ja, met die stress valt het op zich wel goed mee. Ik denk dat we genoeg jongens hebben met... voldoende ervaring en het zijn ook nog heel veel wedstrijden, dus daar valt het nog wel goed mee met die stress. Wat verwacht je van die match tegen Cercle? Want het is voor jou toch een speciale wedstrijd met je verleden bij Cercle Brugge. Heb je daar nog veel mensen die je kent, goede band? Ja, ik had met de fysio's had ik altijd wel een goede band en ook met
met de jongeren, Somers, de Kuiper, Hotic heb ik nog mee gespeeld. Dus jawel, dat was een heel apart jaar, maar wel achteraf gezien ja, heel speciaal jaar. En gelukkig positief kunnen afsluiten. En ik verwacht twee ploegen die misschien wat zenuwachtig gaan zijn en dat het wat meer gesloten zal zijn, maar ik denk dat het wel normaal is. Ja, een slotvraagje. Het is vandaag uitzonderlijk, want het is een dag zonder wedstrijd voor Eupen. Wat doet Stef Peters dan op zo'n vrije dag, tussen aanhalingstekens, ter ontspanning? Wat FIFA spelen, maar voor de rest is het echt slapen, eten en trainen of een wedstrijd spelen. Dus met ook nog eens vaak afzondering. Dus veel thuis zal ik deze maand niet zijn, maar moest ik thuis zijn, dan is dat wel een van de dingen wat ik graag doe, ja. Oké, ik wil je veel succes wensen komend weekend tegen Cercle Brugge. En ik hoop dat je de marathonmaand januari toch overleeft. Dank u wel. Dag, Stef. Succes. Bye-bye. Merci. Bon, van Eupen over naar de Bosuil, naar Deurne-Noord, waar altijd wel iets gebeurt. En deze week net iets meer dan we eigenlijk normaal gewend zijn. Ja. Uiteraard. Zinspelen we op het aantrekken van Frankie Verkouteren als trainer. Maar er was ook wel iemand anders die weer, jammer genoeg, moeten we toch zeggen, in de picture liep. Didier Lamkelzee, heb je het een beetje gevolgd? Ja, ik denk dat niemand eraan ontsnapt is, hè, aan de fratsen van Didier deze week. Dus het is gewoon spijtig dat die jongen telkens opnieuw op die manier... Het waren hallucinante beelden. Hè. Ja, hij komt daar aan in het shirtje van Yannick Bolassi. Dus het er zijn ergere shirts om mee aan te doen. Maar hij heeft op Instagram ook nog een foto getoond dat hij een Beerschot-shirtje ging aantrekken. En dan mocht hij niet binnen. Heel opvallend. Is hij toch wel binnengeraakt, want hij heeft ook de kleedkamer beklad. Lamkelzee. En is ook met excuses afgekomen. En als ik reageerde zoals dat, is het omdat ik een beetje de tête ailleurs had. Les transferts et tout, ce n'était pas facile pour moi. Et voilà, je tiens vraiment, vraiment à m'excuser pour ce geste. Ja, Gunther, met wat hij allemaal al op zijn kerfstok heeft, is het eigenlijk gewoon een mirakel dat hij nog op de loonlijst staat van Antwerpen. Je weet wat ik bedoel, hè? Vechten met Van Damme, penalties afpakken. Wat heeft hij nog allemaal gedaan? Een domme rode kaart gepakt in Europees verband tegen AZ. De lijst is ellenlang. En toch... Ja, is hij nog altijd speler van Antwerpen? En die excuses die werden misschien wel een beetje door de club zelf naar voren geduwd. Want je weet nooit dat ze hem toch nog nodig hebben de komende week. Ja, maar het gekke is dat hij in zijn excuses spreekt over het feit van... Weet je, ik had van alles aan mijn hoofd en mijn eventuele transfer bezig geweest. Maar ik denk dat hem ergens wel vergeet... Het feit dat hij met een transfer bezig is nu, dat dat te maken heeft met alle dingen die hij gedaan heeft, waardoor dat hij in de situatie zit waar hij zit. Hij zit in een B-kern omdat hij in het recente verleden al redelijk wat heeft uitgestoken. En de club heeft eigenlijk heel vaak, ook met verschillende trainers, ervoor gezorgd van oké, we pakken hem terug, want hij heeft kwaliteit. Maar ik denk dat op dit moment is het gewoon veel te veel geweest. De maat is vol. Dit kan je niet meer goed praten. Ja. Dit is, zelfs mijn excuus, ik denk dat het merendeel van de aanhang wel zoiets heeft. Van... Ja, de tijd dat ze dat een leuke speelvogel vonden, die is al lang achter. Die is al lang achter. Weet je, de tijd met het shirt van Lamkelzee zijn al kalm. Dat was nog plezant. En ik denk dat er toen nog wel heel veel door de vingers werd gezien. Ja, en misschien ook in de kleedkamer, dat ze toen ook nog dachten dat is een leutige kerel. Maar nu hoor je toch ook weer signalen dat er een soort van veto zou zijn van belangrijke stemmen in de kleedkamer. Spelers dus die niet meer op het veld willen staan met Lamkelzee. Hij zit ook in de B-kern. Hij is ook niet aan het meetrainen nu met de spelers van Antwerpen. Ook al hebben ze een aantal belangrijke afwezigen. Dus dat zegt wel voldoende. Ik wil het ook over Verkouteren hebben natuurlijk. Want we zouden bijna vergeten dat Lamkelzee niet de enige uitdaging is voor Frankie Verkouteren. Maar een nog veel grotere uitdaging is het doen vergeten van Ivan Leko. Voor de neutrale liefhebber is het misschien jammer dat het oogstrelende voetbal van de Kroaat Leko ingeruild wordt voor het realisme, bal van Frankie Verkouteren, of doen we hem daar te veel oneer mee aan? Ja, oneer zeker, omdat Frankie in het verleden al vaak getoond heeft dat hij ploegen kan laten voetballen. Hè, misschien vanuit een iets strakke organisatie dan wat dat Ivan Leko gedaan heeft bij Antwerpen. Maar Frankie heeft ongelooflijk veel verdiensten als coach. En ik denk dat op dit moment voor de ploeg van Antwerpen dat Frankie Verkouteren wel een goede keuze is. Aangezien dat er op een bepaald moment bij Leko toch ook werd gezegd van oké, er wordt vrij uit gevoetbald, maar puur qua organisatie, defensief, zijn er wel wat problemen. Mm-hmm.
Dus ik denk dat Frankie daar wel het nodige evenwicht kan brengen in dat elftal. Dit wil niet zeggen dat hij een vleugje Beleuni gaat meebrengen. Nee. Nee, zo extreem zal het zeker niet zijn. Ik denk dat Frankie sowieso nooit zijn ploegen defensief of per se defensief wil laten voetballen, maar wel vanuit een strakkere organisatie. Ja, de eerstvolgende opdracht voor Antwerpen is niet van de poes. Het is een wedstrijd tegen KV Mechelen. En tegen KV Mechelen, dat zei ik daarnet al, missen ze dus heel wat belangrijke namen. Omdat die in het buitenland zijn. Kerst gaan vieren. Dat is misschien wel iets dat in de kaart zal spelen van KV Mechelen. Hè? Dat een Ampoma, een Benavente en een Mbokani niet inzetbaar zijn. Ja, zeker en vast. Als je kijkt naar het offensieve compartiment van Antwerpen, ja, dan kan je niet om Mbokani heen. Wat KV Mechelen betreft, goed, zij hebben het vorige beide jaren positief kunnen afsluiten. Het is een ploeg die tot hiertoe, naar mijn gevoel, eigenlijk vrij stabiel voetbal hebben gebracht, maar die offensief de nodige slagkracht misten. Dus ik ben eigenlijk benieuwd wat er in deze transferperiode nog zal kunnen gebeuren bij KV Mechelen. Ja, je hebt een directe lijn, hè? Want Tom Kaduwe is een van je goede vrienden. En hij is degene die voor die transfers moet zorgen. Namen als Avenatti, Harbawi, die weer klinken achter de kazerne. Ja. Maar ze hebben niet echt een budget om mee te werken. Nee, ik denk dat het budget vrij beperkt is. Goed, KV Mechelen heeft sinds het begin van het seizoen nog geen gemakkelijk jaar achter de rug. Met alle extra sportieve problemen, ook in de bestuurskamer en zo. Dus financieel zal er niet veel slagkracht zijn. Maar ik heb Tom ondertussen al wel wat onder druk gezet om te zeggen van, jij moet het maar regelen. Hè. Dus, maar ik denk dat Tom competent genoeg is om daarin creatief te zijn. Ik weet nu niet of dat Harbawi en Avenatti de opties zijn voor KV Mechelen, maar ik denk dat ze wel op zoek zijn naar. Ja. Het is sowieso wel een heel mooie affiche komend weekend van die vooruitgeschoven 30e speeldag. We gaan er naar kijken op 11. Frankie Verkouter ook, want die is ook nog niet inzetbaar, omdat hij dus uit Rusland is teruggekeerd. Zal Rudy Cosset toch de honneurs waarnemen. Goed. Ook voor KV Oostende is er een mini-winterbreak geweest. Zij moeten dit weekend vol aan de bak tegen de nummer 3 Charleroi. Arthur Theaat, revelatie bij KV Oostende, die hangt voor ons aan de lijn. Hey Arthur. Hallo. 2021, is dat nieuwe jaar voor jou goed begonnen? Ja, nu is het goed begonnen. En ik hoop dat we zaterdag 3 punten kan pakken. Om het jaar heel goed te beginnen. Dat is meteen cutting to the chase, Arthur Theaat. Heb je een paar dagen verlof gekregen van de coach? Ja, we hebben een paar dagen gekregen. Ik denk de 27e tot de 3e. Dus dat was goed. Ja, en hoe heb je die eindejaarsperiode dan doorgebracht? Ik ben terug in Luik geweest met mijn mama, mijn papa en mijn zus. Gewoon rustig blijven. Ja, je zei net, de 3 punten pakken tegen Charleroi. Misschien wel via een doelpuntje van jou, want je hebt 2020 wel op een mooie manier afgesloten. Hè? Met je kopbalgoal tegen Oud-Heverlee Leuven. Ja, dat is juist. Ik heb tegen Leuven gescoord. Ja, als ik kan dat opnieuw doen, dat is goed. Maar als iemand anders... kan ook scoren en de 3 punten pakken, dat is de belangrijkste, denk ik. Een mooie goal. En we vonden ook nog een zeer opvallend filmpje na afloop van de wedstrijd in Leuven. Ja, dat is mijn tweede doelpunt nu dit jaar. Die eerste echte doelpunt. Ik ben blij ervan. En Max nog een assist. Dus dat is perfect. Maar de belangrijkste is de 3 punten, denk ik. Ik denk dat het niet zijn goal was. When he says something else, I don't think it. What is it, your goal? I don't know, I didn't see the image. Perhaps you have to ask Maxime, he knows it. Eli. Zeker, dat was mijn doelpunt. waarover gaat dit, Arthur? Ja, omdat ik denk tegen Mechelen, Jack Hendry heeft die doelpunt gemaakt op de laatste minuut. En die camera was mij aan het filmen. Ik was gewoon aan een feestje aan het doen en daarna tegen Moes Groen. Ik heb de bal geraakt, maar allemaal zegt dat ik heb het niet geraakt. En ja, nu, ja. Dus dat is echt mijn doelpunt. En jij bent zeer zeker dat jij echt die goal hebt geraakt met je hoofd, hè, tegen Moes Groen? Die bal hebt geraakt? Ja, ik ben 100% zeker. Oké, dat is misschien moeilijk om te zien. Ik ben zeker dat ik die bal heeft geraakt. Maar dat is, zoals ik zeg, dat is niet de belangrijkste. De belangrijkste is dat de bal in de net is en... Dat is goed. Maar we hebben hier een neutrale waarnemer uitgenodigd die misschien toch gaat beslissen of dat doelpunt op jouw naam gezet mag worden of op de naam van Max Darpino. We kijken eens. Dat
Wat denk je, Gunther? Nou, op de beelden ben ik van één ding zeker, dat is dat je de paal wel raakt. Ja. Dat is wel, daar zijn we allemaal 100% zeker van. Maar aangezien dat ze je de goal gegeven hebben, gaan we er gewoon van uitgaan dat je de waarheid spreekt en dat je inderdaad die bal wel hebt aangeraakt. Dus je hebt er op dit moment 2. Ja. Dank u. Wat we ook met zekerheid kunnen zeggen, Arthur, is dat de sfeer in de kleedkamer echt wel goed lijkt, hè, bij KV Oostende. Ja, alles is goed. We zijn een goede groep. Een jonge groep, denk ik. Met sommige ervaringsspelers, zoals Kev, Brecht. Maar oké, de sfeer is goed, omdat we punten pakken. Maar de sfeer was ook goed wanneer we hebben sommige matchen verloren, denk ik. November was geen echt goede maand voor ons. Maar we waren toch positief en dat was een goede decembermaand. Ja, hoe belangrijk is de rol van de coach daarin? Want hij lijkt al zeer chill om te gaan ook met die jonge spelersgroep. Ja, dat is ook de job van de coach om ons positief te houden. En die doet dat goed. Die was niet schrik van de situatie dat we niet zoveel punten hebben gepakt in de november maanden. En die was zeker dat we gaan een goede december maanden doen. Hij lijkt nooit boos, hè? Alexander Blessing. Maar ik heb me laten vertellen dat er op de training wel af en toe de pace wordt opgelegd. Ja, die is fijn bij ons, maar die is ook hard wanneer iets slecht gaat of iets wanneer een fout loopt. Die zegt het gewoon. En wanneer die moet roepen, die doet dat gewoon zonder probleem. Maar dat is ook goed voor een jonge groep, denk ik. Ja, het is een zeer competitieve trainer, maar hij denkt ook wel aan zijn jongens. Want hij heeft, klopt dat, een pingpongtafel geïnstalleerd, een dartsboard, een PlayStation gezet in het spelershome. Heeft hij dat allemaal zelf gedaan? Ik weet niet of hij heeft dat gedaan. Ja, waarschijnlijk wel. Hij heeft ook, denk ik, een techbal gevraagd voor ons. Mm. En dat is goed, omdat we kunnen na of voor de training allemaal gaan samenspelen. En dat is goed, denk ik, voor de sfeer dat hij dat doet. Doet hij soms mee? Ja, ik speel pingpong, techbal. Maar ik ben niet zo goed op pingpong. En tegen de coach? Nee, bijna nooit. Tegen Kev, elke dag tegen Kev van Indries, we gaan pingpong spelen. Ik denk, ik win één match op 100, maar oké. Okay. Okay, maar je kan wel heel goed voetballen, dat is veel belangrijker. Er waait in vergelijking met vorig jaar toch wel een frisse zeebries aan de kust. Gunther, waar denk je dat KV Oostende zal stranden aan het eind van de rit? Bah, ik moet eerlijk toegeven, dat is moeilijk in te schatten. Maar wat ik wel vind, ik ben een enorme fan van de manier waarop de Oostende speelt. Ik heb ze nu een paar keer live gezien ook, waarbij dat die jonge spelersgroep heel veel enthousiasme aan de dag legt. Ook goed voetbal speelt. Want in deze competitie heb ik echt het gevoel dat de kleinere clubs, dat ik daar op dit moment het gevoel van heb, van ja, die durven voetballen. En zeker bij Oostende, met die druk vooruit. Het enige wat ik op een bepaald moment voor vrezen was, van, gaan ze dit conditioneel wel kunnen volhouden? Bijvoorbeeld als ik terugdenk aan de partij thuis tegen Anderlecht, dan dacht ik van oké, eerste helft, dat zit goed. Tweede helft was dat iets minder. Heb jij dat gevoel ook of is dat ondertussen weg? Kunnen jullie dat 90 minuten volhouden? Was dat de thuiswedstrijd, heb je gezegd? Ja, de thuiswedstrijd tegen Anderlecht. Oké, ik denk, eerste helft was een beetje meer moeilijk. Oké, we hebben de goede druk gezet. Maar soms is het moeilijk 90 minuten volhouden. En ik denk, Anderlecht, eerste helft was veel vrij met de nummer 6. We hebben veel moeten lopen in het middenveld. En dus voor tweede helft, dat was minder fris. En ik denk, we waren 2-0 voor en die komt terug op 2-2. Dus dat was jammer. Misschien van de conditie, ik weet niet echt. Ja, en Gunther, wat vind je van Arthur Theaat dit seizoen? Want hij komt pas piepen, maar hij trekt zijn streng wel. Nee, absoluut. Het is een jongen die uiteindelijk via bij Oostende is geraakt. Als ik het gelezen heb en gehoord heb, dat via een testperiode was. Dus dat is op zich al een apart verhaal. Maar goed, hij heeft de coach Blessing kunnen overtuigen in die testperiode. Hij is nu 20 jaar. Dat is de leeftijd waarop dat je toch moet wedstrijden gaan beginnen spelen. Ik denk dat het voor hem een verhaal is geweest waarbij dat er toch wat twijfel was als je bij Genk, bij Standaard niet de kans krijgt. En dan plotseling bij Oostende ineens boven water komt. Maar hij doet het gewoon goed in een driemansdefensie. Het is een jongen die wel kwaliteit heeft, die ook wel snelheid heeft. Kopbal sterk is.
en enorm veel enthousiasme aan de dag legt. Ja, ja. Dus, en dat kan ik wel enorm appreciëren, want als hij in een duel gaat, dan gaat hij ook wel echt in het duel om die bal te winnen. Dus hij heeft wel kwaliteiten. Ja, en Arthur, ben je zelf kritisch? Heb je nog werkpunten, vind je zelf? Ja, zeker. Ik denk wanneer je 20 bent en je speelt in de eerste divisie, je mag alleen maar beter worden en werken. Zoals ik zeg, ik moet alles nog werken. Niks is gedaan of ik ben niks perfect. Ook in mijn snelheid of kopbal, zoals je hebt gezegd. Ik moet op alles gaan nog werken. Op korte termijn is er die wedstrijd tegen Charleroi. En je wilt dus duidelijk de 3 punten. Ik wil je bedanken voor dit gesprek en ik wens je veel succes. Dank u. Bedankt. Ciao. Ja, de voetballers die droomden van een langere winterbreak, Gunther. Wij zelf, als voetballiefhebbers, zijn blij dat er zoveel voetbal is. Dan nemen we het volledige programma er eens bij van die vooruitgeschoven speeldag 30. Dan zien we al enkele toffe affiches die we al hebben besproken. Maar op zondag valt er ook wel heel wat om naar uit te kijken. Hè? Beerschot tegen Gent. De veer, is die nu echt gebroken bij het team van Losada? Ja, dat is moeilijk. Ze hebben natuurlijk wel een mindere periode gehad net voor nieuwjaar. Maar goed, dat had ook natuurlijk te maken met de COVID-omstandigheden. Toch redelijk veel spelers die uitgevallen zijn met corona. Ze hebben tot hiertoe echt voetbal gebracht waar we allemaal van konden smullen. Ook niet vergeten dat die al zodanig lang aan het spelen zijn. Die hebben ook geen zomerbreak gehad met de play-off. Vrijwel dezelfde groep ook. Dus. Vrijwel dezelfde groep. Laat ons hopen voor Losada en zijn mannen dat ze op een bepaald moment de conditionele frisheid terugvinden om die ze nodig hebben om het voetbal te spelen dat ze tot hiertoe hebben gebracht. Want dat is wel iets dat veel conditie vereist natuurlijk. Absoluut. En dan is het ook logisch dat het de laatste wedstrijden minder was. Ik denk 0-9 hebben ze gehaald. Maar ik ben vrij zeker dat op het moment dat achter de rug is, dat Beerschot wel terug de draad gaat oppikken. Misschien niet om te eindigen in de top 4, maar ik denk dat ze tot hiertoe, zelfs al staan ze nu 8e of wat dan ook, tevreden mogen zijn met hetgeen dat ze tot hiertoe gebracht hebben. Ja. En AA Gent, die staan ook op dit moment nog niet in de top 4. Hein kwam, iedereen dacht, hoera. Het werkte ook meteen, tegen Club Brugge gewonnen. Maar dan was er toch die faux pas net voor de jaarwisseling tegen KV Kortrijk. Gaat hij het meteen weer recht krijgen of is dit altijd met horten en stoot? Nee, ik denk dat Gent heel geleidelijk zal blijven groeien. Of dat ze uiteindelijk de top 4 gaan halen, dat is nog iets anders. Maar Hein, die laatste faux pas, had natuurlijk ook met wedstrijdomstandigheden te maken. Jaremchuk die een domme rode kaart pakt. Maar met Hein aan het roer denk ik wel dat er veel meer stabiliteit zal komen in het elftal van AA Gent. Hij heeft in het verleden ook al bewezen dat hij een ploeg naar zijn hand kan zetten. Ja. En als je de geluiden uit de kleedkamer hoort, dan zijn alle spelers ook tevreden van hetgeen dat hij van Azenbroek brengt. Dus aangezien dat hij de spelers achter zich heeft, dan denk ik wel dat Gent geleidelijk aan zal komen. Oké, en geleidelijk aan in de play-off 1 plekken zal geraken ook? Of? Well, dat is moeilijk te zeggen, hè? Maar het zal spannend worden, denk ik, voor die 4 plaatsen. We hebben het over een ex-club van jou gehad als speler, Gent. Dan over naar een ex-club van jou als teammanager, Anderlecht. Die spelen zondag tegen Oud-Heverlee Leuven. Wat verwacht je van Anderlecht in 2021? Ik blijf denken dat Anderlecht een goede ploeg heeft. Maar dat het een parcours zal zijn met nog steeds vallen en opstaan. Aangezien dat zij een vrij jonge kern hebben en een vrij jonge ploeg. Die naar het einde van vorig jaar getoond heeft dat ze beter en beter aan het voetballen zijn. Maar goed, het is altijd moeilijk in te schatten met heel veel jonge jongens in je elftal om daar echt stabiliteit in te krijgen. Ja, ja. Maar goed, ik ben er ook van overtuigd dat het een concept is dat op de langere termijn zijn vruchten zal afwerpen. Alleen ja, gaan zij meedoen voor de prijs. Ik denk dat dat net nog het seizoen te vroeg gaat zijn. Maar meer stabiliteit. Maar in de bestuurskamer is er wel heel veel instabiliteit. Hè? We hebben nog gisteren het nieuws gekregen dat Karel van Eetveld ermee ophoudt in april. Een zoveelste paleisrevolutie. Hoe kijk jij daar tegenaan? Maar ik denk dat het feit dat Karel van Eetveld vertrekt, ik denk dat dat veel minder impact gaat hebben op het sportieve dan alle andere vertrekken of ontslagen die er in het recente verleden bij Anderlecht geweest zijn. Karel van Eetveld is gekomen
om mee de herstructurering van de club te bewerkstelligen. Ondertussen is Wouter van den Houten toch degene die de touwtjes stevig in handen heeft. Officieel voorzitter ook sinds kort. Officieel voorzitter is geworden nu. Dus ik denk dat het feit dat Karel vertrekt veel minder impact zal hebben op het dagelijks gebeuren en het sportieve van Anderlecht. We hebben het nog niet over de competitieleider gehad. Club Brugge speelt op STVV zonder Hans van Aken. Met waarschijnlijk Charles de Ketelaar op zijn geliefkozen nummer 10 positie. Is dat iets waar jij naar uitkijkt? Absoluut, omdat Charles de Ketelaar iemand is die ons heeft laten zien dat een jongen is met heel, heel veel potentieel. Hij heeft in de eerste seizoen elft ook al getoond dat hij polyvalent is. Dat hij er altijd vol voor gaat, zelfs al is het in een positie, in een meer verdedigende positie. En ik denk dat hij op de 10-positie nu gaat kunnen tonen, al zijn offensieve kwaliteiten gaat kunnen etaleren. Ik heb vooral het gevoel bij die jongen dat hij helemaal niet onder de indruk is van de omstandigheden. Dus ik denk dat hij door het feit dat Hans er niet is, de kans gaat krijgen om ook daar al zijn potentieel te etaleren. Ja, ik wil eindigen met de moeilijkste vraag voor jou, Gunther. Maak de top 3 is na de maand januari in het klassement? Club Brugge sowieso op 1. Ik denk dat Genk 2 blijft. En ja, ik zie Charleroi eigenlijk ook punten pakken. Dus behouden. We behouden de top 3. Oké, dus januari, die drukke maand januari, is een maand voor niets. Ja. Gunther, om echt af te sluiten, nog een pronostiekje. Want volgende week is er de gouden schoen. Wie denk je dat die gouden schoen op zijn schavotje mag zetten? Ik denk Rafailov. Ja? Ja, ik denk het wel. Misschien heeft dat ook te maken met de grote gunfactor die iedereen heeft op dit moment voor Rafailov. Voor hetgeen dat hij de voorbije jaren al geëtaleerd heeft en getoond heeft in onze competitie. Maar ik zie niet veel andere opties dan behalve Holzhauser waarover gesproken wordt. Maar goed, dat is vrij recent. Ik denk dat Rafailov de grootste kans hebben. Okay. Ik wil je bedanken voor je komst naar de studio. En wie weet hebben we Rafailov of een mogelijke andere winnaar van de Gouden Schoen volgende week aan de lijn in een nieuwe 11 Corner. Tot dan!